Het financieel beheer van de afwijkingen van openbare aanbestedingen is niet op orde, oncontroleerbaar en daardoor ondeugdelijk. 175 miljoen gulden, bijna 71% van alle afwijkingen, is oncontroleerbaar. Van de overige afwijkingen is 25%, bijna 64 miljoen gulden, verstrekt tegen de interne regels. Al deze afwijkingen zijn onrechtmatig. Van alle afwijkingen van openbare aanbestedingen is maar 1% volgens de regels gebeurd. Door onvoldoende naleving van de regels loopt de overheid het risico opdrachten aan te nemen die niet de beste prijs-kwaliteitverhouding garanderen. Het opvolgen van de regels wordt ook niet gestimuleerd. Simpelweg omdat er geen sancties aan verbonden zijn. Wil jij weten welke aanbevelingen de Rekenkamer heeft voorgedragen? Lees dan verder in ons onderzoek.